Met betrekking tot de regionale omroepen uit de Raad voor Cultuur in haar rapport Toekomst publieke omroep, inhoud en makers centraal, zorgen betreffende de toestand van de regionale journalistiek. De regionale kranten zijn inmiddels bijna helemaal overgenomen en van de regionale omroepen wordt verwacht dat ze 17 miljoen bezuinigen. Binnen Ollevoeren, jongens in de Senaat, ja, je mag eigenlijk als senatoren beslechten maar even geen tweede termijn van de nieuwe mediawet. Waarom had je hier voor kiezen, Joop Hatsma? Nou, het gaat net zo vaak dat in de Senaat niet genoeg praat wordt over een wetsuitstel. En ja, door gewoon blijken dat er absoluut geen draagvlak is voor de plan Dekker die ons nou daar presenteerd had. En hij had wat ik zo net de tasjes die te dienen had, een meerderheid van de Kamer, en nou daar net uit zoek gekend. En vandaar dat we even zijn van nou maar even een stukje pauze uitschreeuwen. Dus aan 1 maart bad er niks meer. Dat betekent dus ook dat de wet die voor de regionale omroep en voor Omroep Friesland van toepassing is, ik verder net in behandeling nam wordt aan 1 maart. Ik denk dat er wel een sentiment is in de Senaat, in de Eerste Kamer, die echt pro-Friesland en de regionale omroep is. Ik vind ook dat de regionale omroep niet goed behandeld wordt. Ik heb vanmorgen een brief gezien uit Friesland, onder andere ondertekend of gesteund door Hans Wiegel. En die wijst op de zelfstandige noodzaak en recht van de omroep. En ik ga dat steunen. De bedoeling daarvan is natuurlijk wel dat er een zelfstandige redactie in Friesland blijft. Maar verder wordt het hele bedrijf toch wel heel onderworpen aan de begruttingsregels en de sturing van de RPO. En dat is een centraal orgaan. De Rie van Tassicht en het bestuur van die RPO, die komen eigenlijk heel landelijk tot stand. Er zit eigenlijk heel geen regionale verantwoording in. Dus daarmee komt uiteindelijk de sturing van de hele regionale omroep en van Omroep Friesland al heel fier van uw zaken te steken. Daar hebben wij wel bezweerd. Staatssecretaris Sander Dekker, een maand uitstel voordat er gesproken gaat worden in tweede termijn in de Senaat. Het is een zware bevalling hier met de mediawet. Ja, er waren vandaag weer een hoop vragen en ik hecht zeer aan een zorgvuldige behandeling van deze mediawet. Want het is ook een wet waar echt wel een aantal fundamentele dingen in zitten. En daar moet je soms even de tijd voor nemen. Dus dat vindt u niet erg? Nou ja, ik had natuurlijk graag gezien dat we het al in december hadden kunnen behandelen. Ik had ook graag gezien dat we het vandaag af hadden kunnen maken. Maar de woordvoerders hebben gezegd, wij willen toch nog even dat je alle punten die je vandaag hebt toegezegd, dan ze even op een rijtje zet, zodat we dat ook nog eens even op ons in kunnen laten werken. Ja, dan is het ook niet aan mij om te zeggen dat doen we niet. Dan volg ik daar graag de Kamer in en ik hecht zeer aan een zorgvuldige parlementaire behandeling. Hoe moet het met de NPO, met de RPO, die ene organisatie voor alle 13 regionale omroepen? Ja, dat moet dan ook nog even wachten. Dat kan pas worden ingesteld als deze wet wordt aangenomen. Dus dan wordt het ook lastiger om die bezuiniging van 17 miljoen te halen met ingang van januari volgend jaar. Ja, dat klopt. Gaat u de regionale omroepen daarin tegemoetkomen? Nou, wat ik vandaag heb aangegeven is dat ik natuurlijk meedenk en ook vind dat de regionale omroepen niet het slachtoffer moeten worden van het feit dat we er hier bij de parlementaire behandeling iets langer over doen. Maar het is wel zo dat als de wet niet wordt aangenomen, ja, dat dan het op een verantwoorde manier verwerken van die bezuinigingen door de gezamenlijke regionale omroepen wel moeilijker wordt. En dat dat ook weer gevolgen heeft voor de kijkers en luisteraars. Dus ik hoop ook echt dat in die end ook de Eerste Kamer instemt met deze wet. Aan de ene kant ben ik wies dat hij zocht het Friesk met goed borgd worden. En dan moet ik het naar de professor hebben en dan moet een document komen met handtekeningen eronder. Maar ja, aan de andere kant dat ik het dan weer van een zelfstandigheid voor de omroep is wel wat ingewikkeld. Dan ben ik net blijd. En wat ik wel wies ben is dat hij in elk geval zijn had van het uitstel Rierencelta skeer kosten. Dan vergoedde die ik. Dus dat ik al een hele rechtstelling naar de omroep dan. Dat dit mediadebat dat nog een uur door had nou uitsteld is dat nou gunstig of net voor de omroep? Ik denk het wel, omdat er twee dingen eigenlijk spelen. De Kamer heeft heel duidelijk druk zetten naar de staatssecretaris dat er moet wat barren voor Omroep Friesland. Dus dat is gunstig. En ja, die mannen die er nou tussen zitten, die kunnen beroept worden om te regelen wat er dan barre mut is. Maar. En daar moet Dekker nog wel wat over de streep lutsen worden. En ja, de oplossing zit in een goed bestuursakkoord tussen provincie en Riek. En daar hebben we nog mannen de tijd voor. Dus ik denk dat het op zich de uitkomst gunstig is.